Van plastic tot verfblikken, GFT-afval is te vaak vervuild. Het is maandag 26 oktober, dit is Zeeland Nu. Hergebruik van afval wordt steeds moeilijker. Ziekenhuizen stellen minder urgente operaties uit. En naast bier gaat deze brouwer ook thee maken. Goedenavond. De vervuiling in het groente-, fruit- en tuinafval, ook wel het GFT, loopt de spuigaten uit. Afvalorganisaties trekken nu gezamenlijk aan de bel, want wanneer het zo doorgaat, komt de recycling van het GFT in gevaar. De groene bak is het symbool van het GFT, het groente-, fruit- en tuinafval. Schillen, etensresten en ander organisch afval worden verzameld en gaan naar de afvalverwerker Indaver in Nieuwdorp, waar er compost van wordt gemaakt. Dat bedrijf luidt nu samen met andere verwerkers de noodklok. We zien dat de vervuiling van het GFT schrikbarend is toegenomen. In 2000 was dit nog geen procent. Inmiddels zitten we op 5%. Als deze trend doorzet, dan stopt de recycling van GFT-afval en komen de Nederlandse recyclingdoelstellingen in gevaar. Hoewel Zeeland het verhoudingsgewijs best goed doet qua afvalscheiding, merkt de Zeeuwse Reinigingsdienst, ZRD, ook dat het GFT-afval steeds meer vervuiling bevat. Plastic vaatjes, plastic folie, plastic zakken, drankenkartons en een mobiele telefoon. Hier ook een zak vol plastic afval die verkeerde container terecht gekomen is. Mensen maken zich er makkelijk vanaf, mensen willen van er afval af. En we zien nu ook met coronatijden dat het ook wat spannender wordt. De wachtrijen die bij de Milieustraat staan, hier nu ook, staat een behoorlijke wachtrij. Ja, dan hebben mensen geen zin om in die wachtrij te gaan staan om de verfblikken in te leveren. En dan stoppen ze in de eerste beste container die opgehaald wordt. Maar ook onduidelijkheid is een reden voor de toenemende vervuiling. Mensen denken dat biologisch afbreekbaar plastic in de groene bak kan. Klopt niet. Dat willen we niet in de GFT-bak, want de composteerinstallatie maakt er binnen 6 weken GFT-compost van. En die plastics hebben langer tijd nodig om te composteren. Dus die kunnen in een composteerinstallatie niet opgewerkt worden. Neemt u de envelop en maakt hem open. Ik zie het woord petitie hierop staan en als ik hem dan opensla... De verzamelde afvalverwerkers hebben nu een petitie aangeboden aan de regering om samen met de gemeente een maximum van 2% vervuiling toe te staan. Want wanneer het GFT te vervuild is, wordt het alsnog verbrand met bijbehorende hogere kosten. En ook moet de kennis van de burgers weer opgefrist worden. We gaan de wel-niet-lijst die weer opnieuw geproduceerd is, gaan we opnieuw weer kenbaar maken aan iedereen van wat mag er nou wel in en wat mag er niet in. Mocht dit allemaal tevergeefs zijn, dan is er nog één laatste stap. Boetes. Maar het is een zeer impopulair instrument, dus dat doen we liever niet. En de politiek doet dat ook liever niet. Maar het kan wel. Maar dat is het laatste redmiddel? Ja, zie ik wel echt als het laatste redmiddel. Ja. De Zeeuwse ziekenhuizen stellen operaties uit om de toenemende zorg voor coronapatiënten aan te kunnen. Het gaat om minder urgente operaties voor mensen met milde klachten. Operaties voor ernstige aandoeningen gaan, net als de acute zorg, gewoon door. Bij Zorgzaam gaat het om 5% van de geplande operaties. En het ADSZ sluit 2 operatiekamers om zodoende personeel in te kunnen zetten voor de coronazorg. Het aantal Zeeuwen dat met corona in het ziekenhuis ligt is in een week tijd verdubbeld naar 15 patiënten. De afgelopen weken schommelde dat aantal rond de 7. In totaal liggen er in de Zeeuwse ziekenhuizen van het ADSZ en Zorgzaam 43 coronapatiënten. Daarvan zijn er 28 afkomstig uit Zuid-Holland. Een 87-jarige fietser uit de gemeente Hulst is vanmiddag om het leven gekomen bij een aanrijding met een vrachtwagen. Het ongeval gebeurde op de Gentsevaart in Kapellebrug. De weg is naar aanleiding van het ongeval tot ongeveer 8 uur vanavond afgesloten. De politie doet onderzoek naar de toedracht van het ongeval. Van de vrachtwagenchauffeur is een verklaring afgenomen. De tekstkarren en banners die de politie dit weekend heeft ingezet om meer te weten te komen over de dode man die vorige week bij de Oesterdam is gevonden, hebben geen nieuwe tips opgeleverd. De politie hoopte met deze middelen getuigen te vinden die iets verdachts zouden hebben gezien. Het onderzoek blijkt dat het 50-jarige slachtoffer uit Venezuela door een misdrijf om het leven is gekomen en hoogstwaarschijnlijk op een later moment is neergelegd bij de Bergse Diepsluis. De 63-jarige Vlissinger, die vorige week een hoger beroep heeft veroordeeld tot een celstraf van 2 jaar en 9 maanden, gaat in cassatie. De man is veroordeeld voor seksueel misbruik van 5 minderjarige jongens, van wie een aantal met een verstandelijke beperking. De man heeft de beschuldigingen altijd ontkend en wil de uitspraak van het gerechtshof laten toetsen door het hoogste rechtscollege, de Hoge Raad. Dit college buigt zich overigens niet over de feiten, maar wel over de vraag of de wet door de lagere rechtbanken goed is toegepast.
De film De Slag om de Schelde draait deze kerst in de bioscopen. 17 december gaat de duurste Nederlandse filmproductie in 15 jaar tijd in première. Omdat alle grote Amerikaanse releases, zoals de nieuwe James Bond film, zijn uitgesteld, is er volgens de producent veel behoefte aan nieuwe films. De Slag om de Schelde vertelt het verhaal van een Duitse soldaat, een Engelse piloot en een Zeeuws verzetsmeisje wiens wegen elkaar kruisen tijdens de bloedige strijd. De premièredatum is wel met een slag om de arm, omdat eventuele strengere coronaregels nog roet in het eten kunnen gooien. En een bijzondere vondst op het strand van Westerschouwen. Hester Loef uit Zierikzee vond er onlangs een stukje van een mammoetslagtand. Het gaat om dit kleine stukje. Een mammoetslagtand, mammoetivoor, bestaat uit laagjes. Dus eigenlijk als een soort boom. Plus dat eigenlijk alle slurfdragers hebben één speciaal kenmerk aan slagtand, is dat er een soort lijntjes in zitten in die verschillende laagjes. Daaraan herken je ivoor. Het stukje is door zandsuppletie op het strand terechtgekomen. In principe kun je op alle Zeeuwse stranden wel dingen vinden, alleen ja, je moet gewoon weten waar je op moet letten. En dat heeft Loef in de vingers. Ze is blij met haar stukje mammoet. Een tastbaar bewijs dat ze hier hebben rondgelopen. En dat is altijd bijzonder om te vinden, zeker van uitgestorven dieren. Het is hip en smaakt een beetje naar thee met prik, kombucha. Het verschijnt steeds vaker in de supermarkten en op de kaart in de horeca. En dat is een van de redenen dat een brouwerij in Hulst is begonnen met het produceren ervan. Nou, eens kijken of hij zich laat pakken. Ik denk dat hij iets te groot gaat zijn om er zo in één stuk uit te halen. Maar dit is degene die voor alles zorgt, de SCOBY. Oh, daar gaat hij. Deze SCOBY ziet er misschien vies uit, maar is een belangrijk onderdeel in het produceren van kombucha. Dat is een drankje gemaakt van gefermenteerde thee. In landen als de Verenigde Staten, China en Australië is het al heel populair. In de Verenigde Staten is het een enorme business geworden. Er zijn een paar mensen die daar vroeg mee aan de slag zijn gegaan en enorme bedrijven uiteindelijk uit de grond gestampt hebben. In Nederland is kombucha in opkomst. Brouwerij Vermeersen maakt normaal gesproken bier en kwam via een omweg ook op het idee om kombucha te gaan maken. Als brouwerij merkten we dat er steeds meer vraag kwam naar alcoholvrij of alcoholarm bier. En we zijn er eigenlijk niet mee meegegaan, omdat op kleine schaal is dat economisch niet echt interessant. En daarnaast vond ik het als brouwer ook niet een spannende drank om iets mee te doen. Spannend om te maken is kombucha zeker. Door de vele verschillende factoren die een rol spelen is het lastig een stabiel drankje te maken. En daarom is de brouwerij een samenwerking aangegaan met de HZ University of Applied Sciences in Vlissingen. Onder andere voor hun onderzoek naar het alcoholpercentage in kombucha. Daar moet beneden een bepaald percentage liggen, beneden de 0,5%. En wij kijken of dat daadwerkelijk klopt. De voordelen in de samenwerking zijn er niet alleen voor de brouwer van kombucha. Ook voor studenten is het een mooie ervaring. Klopt, juist omdat het een onderzoek is uit de praktijk, leren de studenten niet alleen hun chemische kennis toe te passen, maar leren ze ook samenwerken, ze leren plannen, ze leren ook interdisciplinair samen te werken. Als ze bijvoorbeeld kennis nodig hebben wat niet in hun eigen curriculum voorkomt, dan kunnen ze ook te raden gaan bij andere opleidingen. En dat maakt het heel erg leuk en interessant voor die studenten. Brouwerij Vermeersen hoopt dat de kombucha vanaf volgend jaar te koop zal zijn. Sinds de aanscherping van de coronaregels is er steeds meer protest tegen. En van de zomer is daarom de Facebookgroep Zeeland in Opstand opgericht. En de groep heeft al meer dan 1000 aanhangers, zowel online als offline. Dan lopen we mensen, Zeeland in Opstand. Vrijheid! Zo'n 50 man. Vrijheid! Als we dit laten voortgaan en de mensen blijven in angst leven en de overheid blijft censureren, en dan ben je eigenlijk rechtsstaat en democratie af. En daarom moeten we met z'n allen in opstand komen. Weet je? We moeten gewoon onze waarden beschermen. En ik denk dat als we hier geen halt toe roepen, dat we echt de kant op gaan dat we totaal geen vrijheid meer hebben. Ik denk dat deze groepen zich heel erg uitspreken tegen de grote machten, waarvan ze het gevoel hebben dat die nu alles voor hen bepalen. En dan gaat het snel over de overheid, vaak ook over grote bedrijven. En het is een beetje een zwart-wit beeld wat dan eigenlijk geschetst wordt, waarbij alles wat de overheid en grote bedrijven doen slecht is en dus er ook niets meer goed is.
Op de Facebookpagina komen allerlei onderwerpen aan bod die volgens de leden veranderd moeten worden. En om dat te verwezenlijken wordt de groep ook steeds actiever buiten Facebook om. We gaan flyers verzorgen voor heel veel mensen. We doen kleine statements maken hier in Zeeland. We organiseren een mars en daar zijn mensen ook blij mee. Dus ja, we denken zeker dat het helpt. We denken niet in links-rechts, we denken niet in zwart-wit. We hebben gewoon één doel en dat is die vrijheid en toekomst voor iedereen. De groep is onderdeel van Nederland in opstand en van alle provincies het meest actief. In de berichtgeving worden vooral vraagtekens gezet bij de media, de coronamaatregelen en de regering. Uiteindelijk als je gaat stemmen en het helpt gewoon niet. Same shit, different asshole, zeggen wij dan. Dus vandaar denken we dat een opstand nodig is. Het protest van de groep tegen onder andere de regering en de coronamaatregelen levert zijn aanhangers op, maar ook weerstand. Toch kan protest ook positieve gevolgen hebben, zegt Herman Lelyveld. Nu, als je kijkt naar het coronadebat, dan hebben de zorgen van burgers ook een grote rol gespeeld. Bijvoorbeeld bij het ontwikkelen van de corona-app. Privacygroeperingen die zijn daar heel fel op geweest. En nu is die app zo gemaakt dat eigenlijk helemaal niet meer te zien is of je die app hebt en ben je ook niet meer na te speuren. Dus dat heeft zeker effect, ja. Lelyveld zag dat effect ook terug in de vorige acties en demonstraties die het afgelopen jaar gevoerd werden. Heel recent hebben we best wel fel protest van de boeren gehad. We hebben ook Black Lives Matter gehad. Dus er is echt wel weer een golf van protest in Nederland. Maar ook als je verder teruggaat in de tijd, dan zie je dat vaak groepen opstaan tegen beleid. In de Facebookgroep is vooral veel weerstand tegen de harde maatregelen om het coronavirus en het aantal doden in te perken. Die maatregelen worden als overdreven bestempeld. Ze moeten testen om te kijken of je het hebt. Dus er worden allemaal mensen positief getest. Die moeten heel de tijd in quarantaine, terwijl die voelen zich helemaal niet ziek. Dus natuurlijk raken mensen het dan zat, zeg maar. Als je je oma niet meer mag knuffelen, dus sterven mensen in eenzaamheid. Terwijl de meeste mensen kennen helemaal niemand die ziek is. Dus dit virus is zo dodelijk dat je ervoor moet laten testen om te kijken of je het hebt. Tuurlijk raken mensen het zat. Ze hebben de vrijheid om een mening te uiten. Ze organiseren Facebookgroepen. Ze hebben natuurlijk wel tegelijkertijd een verantwoordelijkheid om zich aan de regels te houden. Maar ja, goed, dat is ook een keuze die ze zelf moeten maken. Het was lang zonnig vandaag, maar helaas niet de hele dag. Want vanavond en vannacht trekt er een buifront over dat nu nog boven zee hangt. En morgen overdag lijkt een herhaling te worden van vandaag met eerst zon, maar dan in de middag al periode met regen. Het wordt dan zo'n 12 graden bij een krachtige wind uit het zuidwesten. En straks in Museum TV brengen we een bezoekje aan het Fruitteeltmuseum in Capelle. De fruitteelt is vanouds hier in dit deel van Zeeland een belangrijk item. Dat komt omdat we op hele goede grond zitten, zeeklei. En tussen de Ooster- en Westerschelde een heel gering aantal nachten met nachtvorst hebben. Dat straks dus met daarna natuurlijk nog het uitgebreidere weerbericht. En voor nu nog een fijne avond.